kan snowboarden in een koelkast. Is dat dan een vergrote koelkast die ik thuis heb? Ja, het is gewoon, eigenlijk is het gewoon een vergrote koelkast die je thuis hebt inderdaad, met een beetje sneeuw erin. En die sneeuw blijft goed en jij kan er overheen glijden. Als je indoor een streetrail hebt staan, dat ding kan je, weet ik het, hoeveel keer rijden op een dag. In het buitenland moet je de hele tijd heel dat stuk omhoog. Ja, omdat je bent gewoon eigenlijk continu aan het snowboarden als je indoor aan het snowboarden bent. Dus ja, je kan heel de dag op één trick oefenen als je wil. Ja, je bent boven binnen een minuut en beneden ook. Met de komst van de indoorbanen zie je dat er eigenlijk een hele nieuwe generatie snowboarders ontstaat die gewoon veel meer en ook alleen maar rails rijden. Met rails denken de buitenlanders wel vaak van zo, waar halen hun dat vandaan? En dat is wel leuk. Van, hè? Waar kom je dan vandaan? Oh, in Nederland. Oh, je komt uit zo'n koelkast. Ah ja, die is de hele dag aan het railen. Vandaar dat die zo goed is. Toch hoor je ook van buitenlandse rijders vaak dat ze jaloers zijn op indoor. Want bij hun is seizoen over vaak, tenzij je in een gletsjergebied woont. En dan heb je heel de zomer niks. En wij kunnen gewoon ook in de zomer blijven snowboarden. En het heeft ook zeker voordelen. Ik denk dat nog niet heel veel mensen beseffen dat het zo normaal is dat je elke dag van het jaar gewoon kan snowboarden hier in Nederland. Als je tegen mensen vertelt van ik snowboard, dan denken ze 2 of 3 keer per jaar. Maar dat is dat je gewoon dagelijks op de baan staat inderdaad. En dan reageren ze van oh, je bent gek, zelfs in de zomer. Maar we zijn niet gek, we houden gewoon van snowboarden. Every day I'm hustling, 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 every day I'm, every day I'm, every day I'm hustling, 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 every day I'm, every day I'm, every day I'm hustling. You think you're fucking with, I'm the fucking boss. Say I'm 45, white on white, that's fucking Ross. I cut them wide, I cut them long, I cut them fat. I keep them coming back, we keep them coming back. I'm in the distribution, I'm like Atlantic. I got the motherfuckers flying across the Atlantic. I know Pablo, Noriega, the real Noriega. He owe me 100 favors. I ain't petty, nigga, we buy the whole thing. See, most of my niggas really still deal cocaine. My roof back. My money ride. I'm on the pedal, show you what I'm running like. When they snatch black, I cry for 100 nights. He got 100 bodies, serving 100 lights. Every day I'm hustling, every day I'm hustling. Every day I'm hustling, every day I'm hustling. Every day I'm hustling, every day I'm hustling. Every day I'm hustling, every day I'm, every day I'm. We never steal cars, but we deal hard. Whip it real hard, whip it real hard. I call the charge, I call the charge. Whip it real hard, whip it real hard. Ain't by no funny shit, steal bitches and business. I'm on my money shit, still whipping them Benzes. Major League, who catching because I'm pitching. Jose Canseco just snitching because he finish. I feed them steroids to strengthen up all my chickens. They flying over Pacifics to be specific. Triple C's, you know it's fact. We holdin' sack. So nigga gon' rap. Run and tell them that. More cars, more hoes, more clothes, more blows. Every day I'm hustling. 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 Time to spend my thrills, custom spinning wheels. I ain't drove in a week, them bitches spinning steel. Talk about me, cause these suckers scared to talk about me. Killers talking about me, it ain't no talk about me. It ain't no walking around me. See all these killers around me, lot of drug dealing around me. Going down in Dade County. Don't tote no 22s, Magnum cost me 22s. Sat it on a 22s, birds go for 22s. Lil' mama super thin, she say she 22. She seen them 22, we in room 222. I touch work like I'm convertible birth. I got distribution, so I'm converting the work.
in the MIA, yo. Them niggas rich off, yeah, yo. Steady slanging, yeah, yo. My shit been banging, yeah, yo. Every day I'm hustling, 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 every day I'm every day I'm. Kijk, snowboard is wel een sport, maar het valt niet echt als een sportsport. Je hebt wel van die snowboarders hier in de wereld, die bijvoorbeeld als ze gaan snowboarden, dan zeggen ze ja, we gaan trainen. Nee, ik noem het zelf geen sport, want het is echt gewoon mijn hobby en mijn passie om het te doen. Nou, als ik een nieuwe trick wil leren of zo, dan is het ook niet echt trick trainen of zo. Het is gewoon iets nieuws proberen en zoveel mogelijk lol bij maken. En ik zie een sport, zie ik iets als je wat moet doen van een trainer. Als ik ga snowboarden zie ik het niet als trainen. Ik zie het dan meer als lol hebben met vrienden en gewoon lekker snowboarden. Een sport die veel anders uitoefent dan de meeste sporten zoals rennen, fietsen, noem maar op. Je kan overal naartoe gaan waar je wilt. Je kan links, rechts, omhoog, omlaag. Je kan van een trap leunen, je kan van een gebouw afspringen. Het is maar net hoe je het zelf maakt en wat je er zelf van maakt. Je bent gewoon creatief bezig en je doet alles op je eigen manier. En daarbij onderscheidt het zich gewoon heel erg van normale sporten. Kijk, snowboarden is natuurlijk van oudsher altijd best wel een creatieve sport. En je doet het uiteindelijk voor je lol. En het wedstrijdelement bij het snowboarden, dat is niet zo groot als bij andere sporten. Met snowboarden is het meer als er een wedstrijd is dat het gezellig is, dat je iedereen weer ziet. Iedereen doet zijn ding en ziet wat ze voor nieuwe tricks hebben geleerd. En dat vind ik vet om te zien. En de een deed een boardslide en de ander deed een 50-50. En dan is het toch een beetje elkaar concurreren. Niet zozeer concurreren, want je bent hartstikke blij voor iemand. Als hij hem wel uitrijdt of niet, dan ben je hartstikke blij voor elkaar. Het is niet als hij een trick doet die ik niet kan, dat ik denk, fuck, hoezo hij wel en ik niet, weet je. Het is gewoon sick dat hij hem wel doet. Maar dan heb je toch een soort van, onderling met elkaar heb je een soort van battle. En die battle maakt het hartstikke leuk. Ook omdat het allemaal vrienden zijn, je kent elkaar allemaal. Ja, je gunt het elkaar gewoon. Ook al ben je een individu in het sport, je bent niet een team, toch vorm je wel een team, want je bouwt het met elkaar op. Je gaat met een groep mensen ga je snowboarden. Als je goed nadenkt en kijkt, heb je wel een soort van team in het snowboarden. Een team vrienden meer. Het is heet. Yeah.
Je krijgt te horen van je dokter dat je je nek hebt gebroken en op een gegeven moment wordt er gewoon gelijk een brace om je nek gezet. Ik heb een blessure gehad aan mijn groeischijf in mijn enkel, waardoor ik sowieso een jaar eigenlijk niet mocht snowboarden. Je mag niet sporten, je mag niet... Alles wat je doet is eigenlijk gevaarlijk. Ja, ik heb gezegd tegen de dokter dat ik dat überhaupt niet ga doen. En dan zit je dan thuis op de bank alleen maar aan het nadenken met de dingen die je eigenlijk zo graag wil doen, gewoon snowboarden. Lekker weggaan met je vrienden, filmen en nieuwe tricks doen. En dat kan dan opeens niet. Dan denk ik van shit, ik heb eigenlijk niks anders dan snowboarden. Maar ik weet niet, ik vind het niet zo erg, het hoort er gewoon bij. Houdt het ook spannend. Als alles maar zou lukken, dan is het ook niet echt bijzonder. Als je dan na 3 maanden weer de foto ziet dat alles weer in elkaar zit, dan rij je gewoon gelijk naar een indoorbaan en dan ga je gewoon gelijk weer alles doen. Als ik aan het snowboarden ben, dan vergeet je gewoon de rest, weet je. Stel je voor je hebt problemen of zo, dan is dat gewoon even niet op dat moment. En je vergeet weer alles om je heen wat op dat moment gewoon niet lekker gaat. En ja, dat blijf je gewoon houden. En dat zit gewoon van binnen en dat krijg je er gewoon niet uit. En dan kom je gewoon in de indoorbaan en dan is het lekker -9. En dan voel je je weer helemaal happy en dan ga je gewoon snowboarden met niks anders aan je hoofd. Ik denk dat het voor mij heel belangrijk is dat ik gewoon moet snowboarden, een soort van. Als ik 4 dagen niet heb gesnowboard, dan bouw ik daar een soort van, weet je. Je bent gewoon lekker aan het spelen eigenlijk. Eigenlijk is het gewoon een spelletje wat je gewoon lekker aan het doen bent. Waarbij je gewoon nieuwe dingen leert, wat je een drive geeft om gewoon te blijven gaan en ja, steeds door te willen gaan. Ja, het klinkt misschien gek, maar voor mij is echt snowboarden wel alles. Als ik snowboarden in 1 woord mag omschrijven, dan is het gewoon vrijheid. Alles wat ik aan het doen ben, heeft me... Trekking op het snowboarden eigenlijk, de manier van denken, de manier van doen, de manier van leven, alles wel. Daar heb ik eerlijk gezegd maar 1 woord voor en dat is gewoon dat snowboarden echt fucking vet is. 2 woorden, nou 4 woorden eigenlijk. Wat zou je doen als je nooit meer kan snowboarden? Oh shit, wat is dat voor vraag? Als ik nooit meer kan snowboarden? Oh, ik weet niet. Dat weet ik echt niet. Ben ik geen Cees meer. Nooit meer snowboarden, hè? Oh shit. Nee. Dat gaat niet gebeuren. Up for bitching love.
iedereen zegt altijd dat Shaun White super gay is, maar ik vind serieus, Shaun White is best wel cool. Wie durft er op de X Games zich te vertonen met een strakke zebrabroek, weet je? Het is eens een keer wat anders. Iedereen heeft bijna hetzelfde aan en boom, hij komt met zijn ginger haar, weet je wel, bam, aanrijden in een zebrabroek. Of panter was, het kan ook. Maakt niet uit.